Hoek heeft het in de eerste helft niet eens zo makkelijk tegen Blauw-Geel 38 en krijgt maar één grote kans. Dat is hier met een paas van Silvio Hagen op Jarno Leon en die schiet net naast. Al in de 7e minuut is dat. En ook de tegenstander uit Veghel komt er maar moeilijk doorheen. Hier is de ploeg voor het eerst gevaarlijk. Milan Standaard redt. Maar de bal is nog niet weg en dan komt hij bij Lars Loermans. En die haalt verwoestend uit. Maar de jonge Standaard die redt opnieuw. Hij staat op doel in plaats van Finn Muggen. Hij mag keepen in de beker. En dan zijn we al halverwege de tweede helft. Steve Schalkwijk wordt dan gewisseld. Heeft niet helemaal kunnen brengen wat hij wilde. Baalt ook daarvan. En dan valt Dinsula voor hem in. Heeft er al 3 gemaakt in de competitie. Is topscorer van Hoek zelfs. Van de Nieuwhof dan in de aanval namens Blauw-Geel 38. Heeft een mooi hakje in gedachten, maar dat wordt doorzien door Rousseau de Poorter. Die geeft hem mee aan Kevin Hebbelink en die kan dan opstomen langs de rechterflank. Mooie voorzet en dan is daar Dinsula. Staat amper 2 minuten in het veld. En maakt daar al de 1-0. Hele mooie aanval, hele mooie treffer. En Hoek op voorsprong. De thuisploeg is er in de tweede helft een stuk beter ingekomen en dit is loon naar werken. De slotfase dan. Blauw-Geel moet natuurlijk alle zeilen bijzetten om nog een verlenging af te dwingen. Keeper is zelfs mee naar voren gegaan. De bal wordt in de 16 gepompt. Hoek krijgt de bal niet weg. En dan pakt weer Lars Loermans de bal op. Maar dit is een simpel rolletje voor Milan Standaard. Geen probleem dus voor Hoek. En dan is daar het laatste fluitsignaal van Middelburger Niels Boel. Hoek is door naar het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. En Dinsula is de matchwinnaar.